Alle Vanex-schudders zijn voorzien van platte tandarmen, welke ervoor zorgen dat we de maximale krachtoverbrenging hebben vanuit de rotorplaat op de tandarm. Een compactlijn is voorzien van 9 mm dikke tanden met een krul van 68 mm. De Profilijn, waar we nu bij staan, is voorzien van 10 mm dikke tanden met een krul van 80 mm, wat ervoor zorgt dat we een uitermate goede gewasoppakking hebben. Vicon werkt met gelijke tandlengtes, wat ervoor zorgt dat we zowel de onderstroom van het gewas en de bovenstroom van het gewas goed door elkaar heen kunnen mengen. Vicon Vanex-schudders zijn er in getrokken en gedragen uitvoering. Alle Vicon-schudders zijn voorzien van sterke stabilisatieveren op de volgbok, wat ervoor zorgt dat wij een mooie stabiele voertuigvolging hebben. Daarnaast zijn de schudders kort op de trekker gebouwd, wat zorgt voor een betere voertuigvolging.